Hi everyone and welcome to this new video. I decided to make this video in Dutch and I would make some subtitles for you in English. So I will go on in Dutch if you don't mind. Hallo lieve mensen, leuk dat je kijkt weer naar een nieuwe video. Vandaag wil ik jullie laten zien een video over de Copic markers. Ik krijg veel vragen over het inkleuren. Ik heb zo'n swatch gemaakt, dat ga ik zo even laten zien. Wat belangrijk is om te beginnen, het juiste papier. Dan is dat natuurlijk niet het watercolor card, maar dan is dat het color card voor de markers en color pencils. Ik heb dat samen met Craft Emotions ontwikkeld en dat is mooi glad en zeker zal het doordrukken, zoals je kan zien. En dat is nou eenmaal een eigenschap van dit papier in combinatie met de markers. Het is niet zo dat het, zoals deze, heel veel vocht opneemt. Als je hierop eventueel zou gaan kleuren met de markers, dan zuigt het papier je markers helemaal leeg. Aangezien de markers best duur zijn, is dat gewoon zonde. Dus het zal niet direct doordrukken als je dus één laagje doet, maar wil je echt wat mengen, zie je dat hij wel doordrukt. Dus bij deze, meestal wordt het uitgeknipt, op een kaartje geplakt of rechtstreeks op een kaartje met een ander achtergrondje. Dus dat is geen probleem. Het geeft gewoon het mooiste resultaat. Dus dat voor zover het papier. Wat ik dan doe is, heb ik al heel veel mensen gezegd, stempelen met archival inkt. Normaal gesproken kies je voor een inkt op waterbasis, dan blijft dat zitten, dat lijntje. Als je met alcoholmarkers aan de gang gaat, lost deze inkt een beetje op. Dat is juist wat ik graag wil. Ik gebruik dan ook grijs. Grijs geeft een subtiel lijntje. Dat laat de mogelijkheid zodat je de oogjes zwart kan maken en alle andere delen die zwart moeten worden, kun je daarmee een extra accent geven. Dat is de inkt. Nou, de swatches. Ik heb met mijn zeester heb ik allemaal swatches gemaakt. Ik loop ze even met je door. Op basis van 2, 4, 6, 8, 9 zijn het. Op basis van hoe ze in mijn mapje zitten. Dit is zo'n mapje. Ik heb er zelf even wat creativiteit op losgelaten. Het is voor veel mensen die het willen weten een Sensback van Trensotype. En je hebt heel veel verschillende hoor. Heel veel verschillende, ik zal hem even andersom doen. Heel veel verschillende inhoud. Dit zijn de 4 rijtjes van 9. Ze zitten zo aan elkaar. Je kunt ze zelfs nog uithalen. Maar vandaar dat ik dus de swatches op 9 stuks heb gedaan. Zodat ik altijd weet hoe ik ze terug doe in het mapje. Ik loop zo de kleuren met je door. Maar ik heb 2 mapjes. Eentje met warme kleuren. En eentje met koude kleuren. En dat ziet er dan zo uit. Het zijn heel makkelijk. Ik leg ze als ik aan het werk ben op elkaar. En zo. En dan kan je ze zo eruit nemen. Nou, even de swatches. Hier heb ik warm grijs. De warm grijze kleuren. Met wat bruin tinten. Dat zijn een beetje de rode bruine. En dit een beetje de cacao bruin als het ware. De namen zullen vast anders zijn hoor. Dit is ja, huidskleur. Waar ik huidskleur voor gebruik. Of heel licht roze. Wat overloopt met een beetje geelachtig bruin. Dan heb ik hier een groentinten. Van licht. Dit is een beetje hetzelfde, in dezelfde range. Samen met die. En dan ga je over naar een andere range. Dan zie je ook wel aan de nummers. En dit is dan een beetje olijfgroen. Dus soms heb je echt felle groene kleuren nodig. Soms een beetje zachtere olijfgroen. Dit zijn mijn paarse. Waarvan dit een koppeltje een groep is. Een koppeltje eigenlijk als het ware met lila kleuren. Een beetje blauwpaars. Lila moet ik zeggen. En ja, hoe heet het? Even checken hoor. Die andere, dat is ja, grape. Ja. Dus druivenkleur zeg maar. Dat is die. Hier de blauwtinten.
een groepje. Je kunt het zien, het loopt over in kleur. Je hebt er ook tussenkleuren hoor. Je hebt natuurlijk heel veel markers, maar dit is mijn collectie waar ik graag mee werk. En dan heb je de andere blauwtinten. En dan overloopt met deze. En gek genoeg deze, die vind ik dan weer tussen die twee horen. En een hele donkere blauw. Dan hebben we de koude grijs kleuren. Dat zijn deze, de C. En dan de zwart is 100. En dit is een beetje blauw-grijs. De BG. Dat is ook een groepje van 3. Meestal zijn het groepjes van 3. Een lichte middentoon en een wat donkerdere. De felgele. En de warmgele overlopend naar terracotta. En dan hebben we hier het paars verhaal. Het roze verhaal. En het loopt over naar rood. Een beetje donkerpaars. Daar ben ik nog best wel mee aan het worstelen geweest. Dus dit is mijn laatste samenstelling. Ik heb wat roze eruit genomen. Die ik vrij dicht bij elkaar vond liggen. Niet vaak gebruikt en ik miste wat bruin. Dus vandaar dat dit nu de combinatie is. En dan komen we weer terug bij, heb ik die al gehad? Nee, die zijn mee begonnen met de warmtinten en het bruin. En om nou te laten zien waarom je zo'n swatch maakt, die doppen die willen nog wel eens een andere kleur aangeven. En dat kan ik heel goed laten zien bij die 57. Deze, de E57. Dat is deze dop. Nou, ik vind een beetje anders eruit zien. Maar ik zal je het nog gekker vertellen. Als je hier voor de vulling gaat bestellen. En dan weet ik niet of het een oude of een nieuwe levering is. Maar check out. Dit is de dop van de vulling. En hij is zelfs nog helemaal nieuw. Als ik een stift bestel, doe ik ook meteen de vulling erbij. Dit is E57. Nou, dit is toch echt een hele andere kleur dop. Gek genoeg. En zo heb ik er 3 zelfs van verschillende kleuren. Ik weet niet hoe het komt. Ik heb bij 2 verschillende winkels besteld. Nou, dan moet het niet zijn, want Copic is Copic. Het zijn echte Copics. Dus vandaar zo'n swatch. Zo'n swatch maakt het makkelijk om jouw kleuren wat makkelijker te herkennen en te combineren. Ik heb dan 72 kleurtjes. Dat is best wel veel. Maar je gaat lekker mengen, dus dat is wel heel fijn. Je kunt nog veel meer kleurtjes bestellen natuurlijk. Dan heb je zo'n hele grote box. Maar ja, ik denk dat dat een beetje blokkeert. Want dan ken je jouw kleurtjes niet. Dan pak je niet zo gauw een bepaalde groep kleuren. En ik denk dat het fijn is als je een snel resultaat hebt. Dat vind ik fijn. Maar ook dat je gewoon echt de kleuren weet. Dat je ze echt leert kennen. En zo makkelijker erbij pakt. Buiten dat zitten 2 kleine mapjes voor mij. Ik kan ze makkelijk meenemen en ik wil niet een hele grote doos mee hoeven zeulen als ik ergens naartoe ga. En lekker ga stiften. Dus bij deze. Hier de overgangen van de kleuren die ik bij elkaar kan combineren. Daarnaast ben ik nog best wel eigenwijs door ook gekke dingen samen te doen. Dus wat gaan we vandaag doen? We gaan vandaag met de koe aan de gang. Ik zet even een roze te zoeken. En de koe die heeft bijvoorbeeld een neus en dan ga ik roze gebruiken met warm grijs. Om maar een voorbeeld te geven. Die grijstinten die zijn heel fijn. Dus als je warme kleuren gebruikt en je wil wat schaduw aangeven, dan kan je heel makkelijk terugpakken naar zo'n zo'n W2 of W4. Dan heb je dezelfde kleur, maar dan een schaduw. En dat geldt ook voor de koude tinten. Als je een C-kleur zet over bijvoorbeeld blauw of groen, dan kan je daar ook mee een donkerdere kleur bereiken. Dus dan heb je dezelfde basiskleur, maar dan een beetje donkerder. En zo heb je weer een nieuw kleurtje. We gaan even aan de slag. En zoals ik al zei, er is heel veel vraag naar... ik heb jullie gevraagd welke figuur willen jullie als eerste. Want ik zal er verschillende laten zien. Maar er was veel vraag naar een koe. Dus we gaan de koe erbij pakken en die gaan we vandaag inkleuren. En misschien vind je dat wel leuk, een koe. En dat komt er mooi uit, want misschien komen er wel nieuwe koeien aan.
Dus dan kan je meteen wat ervaring opdoen. We gaan even de koe erbij pakken. We gaan dus niet met deze, maar met deze koe aan de gang. En een volgende keer zal ik die laten zien. Daar is die. Met het grijze inkt dus van Archivo. Sorry als jullie een beetje meewiebelen. En we stempelen er nog eentje onder. Maar misschien dat we wel 2 kleurtjes maken. En dan heb je 2. Je ziet dat de binnenkant is niet helemaal donker geworden. Dat geeft ook niet. Want we willen dat toch dadelijk zwart maken of heel donkergrijs. We gaan zo even naar kijken. We gaan even een beetje inzoomen. Zodat je het goed kan zien. Het scheelt mij heel veel tijd om niet de hele tijd te hoeven kletsen. Ik doe dat graag. Maar ik wil ook heel graag ondertitelingen maken. Dus bij deze, ik zal je elke keer de dop van de kleur laten zien. En dan kun je toch volgen stapje voor stapje.
Tot zover de koe met de zwarte vlekken. Zoals je hebt kunnen zien heb ik heel veel verschillende kleuren gebruikt. En daarnaast ook een vulpotlood. Dit is er eentje van Pilot. De dikte is 0,5. Scherp gesteld, maar het is 0,5. Je hoeft natuurlijk niet per se eentje van Pilot aan te schaffen. Gewoon een simpel, goedkoop vulpotlood. Geeft gewoon hele fijne lijntjes natuurlijk. Dus hoef je ook niet te slijpen. En je hebt meteen een leuk resultaat. Ook voor schaduwstukken. Daarnaast voor de zwarte accenten die je natuurlijk weglaait door te stempelen met grijze inkt. Is dat van Staedtler 0,2 is denk ik voldoende. Je hebt ook nog 0,1 voor hele fijne details. En tot zover. De volgende keer ga ik de koe maken met bruine vlekken. Dus kijk vooral naar een nieuwe video weer. Bedankt voor het kijken. Graag tot de volgende keer. Groetjes!